Grote brand Totalplast. Demi Lotus te gast bij 3FM. Het is vandaag 25 november. Dit is het PLMA-journaal. Een grote brand heeft maandagavond de loods van het kunststofbedrijf Totalplast aan de Spurkt in Venray in de as gelegd. De twee aangrenzende hallen en het kantoorgedeelte van het bedrijf kon de brandweer wel behouden. De brand bij het kunststofbedrijf brak rond 5:15 's middags uit. Rond 7:15 's avonds klonk het sein brandmeester. Maar de brandweer was nog wel enkele uren bezig met nablussen. Dinsdagochtend was dit helemaal afgerond. Nou, ik heb je net laten vertellen dat op dit moment het nablussen is afgerond. Dus gisteravond was de brand gelukkig al vrij snel onder controle. Maar daarna heb je nog een heel lange tijd nodig om het ook helemaal definitief uit te krijgen. Dus daar is men tot vanmorgen mee bezig geweest. En zijn er tijdens de brand schadelijke stoffen vrijgekomen? Nee, er worden meteen altijd metingen verricht bij dit soort branden. En uit de metingen is niet naar voren gekomen dat er schadelijke stoffen zijn vrijgekomen. Er was sprake van een flinke rookontwikkeling die tot in de wijde omgeving was te zien. De rookkolom ging echter recht omhoog en vormde geen bedreiging voor woningen in Venray. Er is bij de brand niemand gewond geraakt. De oorzaak van de brand is nog onbekend. Nee, daar is op dit moment nog niks over bekend. Dat wordt uiteraard onderzocht, want je kunt er alleen maar van leren. Dus dat wordt nu ook bekeken en zo gauw men daar iets van weet, ja, dan is dat een hele goede les voor de toekomst. Het gaat goed met de Venrayse singer-songwriter Demi Lotus. Enkele weken geleden bracht zij haar single Saturday Girl uit. Het nummer wordt inmiddels al regelmatig op de landelijke radio gedraaid. De single Saturday Girl werd al snel ontdekt en geliefd door enkele 3FM-dj's. En dat zorgde ervoor dat Demi werd uitgenodigd om haar nummer live te spelen bij 3FM. Afgelopen zondag deed zij dat al akoestisch bij de show van Timur en Ramon. Aanstaande vrijdag is Demi live samen met haar band te horen. Het nummer is geschreven door Demi en 2 andere muzikanten en heeft een duidelijke boodschap. Als je het letterlijk vertaalt naar het Nederlands is het natuurlijk het zaterdagse meisje, om het zo maar te zeggen. En het nummer gaat eigenlijk, of is eigenlijk aan alle assholes in de wereld om te laten zien van, yo, wij meiden zijn er niet alleen maar wanneer het jullie uitkomt, daar zijn we klaar mee. We hebben ook, hoe moet je dat uitleggen? Ja, onze rechte dingen, bla bla bla. En we zijn niet jullie zaterdagse sletje. Demi treedt regelmatig op door het hele land. Daarnaast werkt ze ook nog in de horeca en doet ze de vooropleiding van het conservatorium in Amsterdam. Volgend jaar brengt de singer-songwriter ook een EP uit. Hiervoor is ze op dit moment druk aan het schrijven in de studio. Wat is nou eigenlijk jouw grote droom? Mijn grote droom? Ja, dat is een hele goede vraag. Mijn grote droom is dat ik met mijn muziek en mijn verhaal in mijn liedjes mensen kan passioneren, kan raken, kan motiveren om zelf ook dingen te doen. En natuurlijk ook vooral om naar mijn concerten te komen. Want brood verdienen met mijn zang en optredens is uiteindelijk wel wat ik wil bereiken. Aanstaande vrijdag is Demi 's avonds tijdens de show van Rob Stenders te horen. Rond 11:15 speelt ze haar eerste nummer. Na Saturday Girl speelt Demi ook nog een andere single. En voor iedereen die nu al nieuwsgierig is, het nummer Saturday Girl is te downloaden via iTunes en te beluisteren via Spotify. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's avonds. Donderdag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht blijft het droog en koelt het af tot zo'n 3 graden. Morgenochtend begint droog, er is bewolking die in de loop van de middag steeds meer toeneemt. In de middag komen er perioden met regen en het wordt maximaal 7 graden. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot donderdag.